Doorheen van Sproeten, Jux en Lol. Geef mich mehr die Hand en reis met mich door het land. Want in ons Limburgse land je valt van alles te beleven. En doe wets mijn jeppelientjes leven niet doen even. Jeppe, tippetop, de bus eine Sproetenkop. Ik hou van kleurende natuur. Jo, Jeppe, beginnen maar met een nieuw avontuur. Wie wordt de winnaar van Olympisch goud? De hele wereld kijkt naar de Olympische Spelen. Ieder land, hoe klein ook, stuurt atleten naar de wedstrijden. Een Olympisch winnaar brengt roem en eer voor eigen land. Eigenlijk was het in de oudheid niet veel anders. In het oude Griekenland kende men de Olympische Spelen. Ook toen al was er voor de deelnemende atleten roem en eer te behalen. Hey, dat is cool. Jeppe, hoe zouden die Olympische Spelen eigenlijk zijn ontstaan? Ja, hoe moet ik dat nou van weten, jeppelientje? Ik weet toch ook niet alles, maar ik zal het voor de goed zoeken in het oude Griekenland. Hallo, ik ben Jeppe en wem zit jij? Dit is Agatha, mijn vriendinnetje, en ik ben Adonis, zoon van Olympus. Weet jij gaat van de Olympische Spelen af? Je bent hier in de stad Olympia. Wij hebben spelen ter ere van de oppergod Zeus. En de Pythische Spelen voor de god Apollo. En de Isthmische spelen voor de god Poseidon. En we hebben nog de Pan-Atheense Spelen ter ere van de godin Pallas Athena. Maar van de Olympische Spelen? Nee, daar hebben wij nog nooit van gehoord, hè? Ja, wat kregen we nu? De Olympische Spelen in onze tijd, man. Dat zijn spelen waar de sporters uit de ganse wereld in verschillende sporten tegen elkaar spelen. Bijvoorbeeld voetballen en judo en verspringen, atletiek, polstokspringen, hardlopen, speerwerpen, zwemmen en discuswerpen. Die sporten van jullie, die kennen wij niet. Ja, je hebt toch speren? Nou, degene die het speer het verste werpt, dat is de kampioen. Heb je een speer, dan doe ik het wel even voor, man. Je had het ook over discuswerpen. Wat is dat nou weer? Ja, dan gooien die sporters met een platte schief. En wie met verste gooit, dat is de winnaar. Platte schijven hebben we hier niet. Wel platte stenen. Ai, dat was de neus van Zeus. Kijk nou wat je hebt gedaan. Ik denk dat het tijd wordt om naar je eigen tijd terug te gaan, hoor. Jo, ik moet maken dat ik hier wegkom. Sorry hoor voor het ongelukske. Ik ga wel in mijn eigen tijd naar een museum kijken. Ha, Jeppe, daar bist je weer. En dan bist je nog het wiezer geworden. Nee, dat was een saaie boel daar in het oude Griekenland. Kom op, jeppelientje, we gaan naar een museum. Hey Erika, wat sticht het van de Olympische Spelen af? Jazeker. We weten dat de eerste Olympische Spelen in 776 voor Christus werden gehouden, met slechts één wedstrijdonderdeel, de dromos, 192 meter hardlopen. En jaren later kwam er de diaulos bij, 384 meter hardlopen. En nog 4 jaar later kwam er een derde bij, de dolikos, 4800 meter hardlopen. Ja, maar er zijn toch veel meer Olympische sporten, wat vertelt sticht me nu? Ja, maar pas in 708 voor Christus komt er een vijfkamp bij. En deze vijfkamp bestond uit de volgende onderdelen: hardlopen, speerwerpen, discuswerpen, verspringen en worstelen. En tenslotte kwam er in 688 voor Christus het boksen erbij. Maar wie zijn eigenlijk de Olympische Spelen ontstaan?
Ja, men denkt dat de Olympische Spelen zijn ontstaan om de goden gunstig te stemmen. Maar er is ook een verhaal dat oppergod Zeus als eerste een wedstrijd in Olympia organiseerde. En weer een ander verhaal vertelt dat elfachtige kleine trollen de eerste wedstrijden speelden in 777 voor Christus, samen met de Griekse kinderen. Wat een onzin zeg, dat was toevallig maar één troll. Maar ik zie niet eigenlijk nergens geen vrouwelijke atleten. Ja, nee, maar vrouwen mochten niet meedoen. Alleen meisjes niet ouder dan 13 jaar mochten kijken. En dit kwam omdat de atleten naakt aan de start moesten verschijnen. Oh, gans naakt? Ja, en Adonis, een deelnemer aan de 4800 meter, zou tijdens de wedstrijd zijn lendendoek verloren zijn, maar bleef naakt doorrennen en won de wedstrijd. Adonis werd een voorbeeld voor alle atleten en jaren later trouwde hij met zijn geliefde Agatha. Ik hoop dat het allemaal duidelijk is geweest. Wij weten meer als genoeg. Kom op Joppelientje, wij gaan. Dankjewel hoor. Maar, wat een verhaal zeg. Pot voor 3 dubbeltjes, maar moest eens kijken hier wat ik heb. Die gaat bewaard, de heet ook nog het. Jeppe, hebt u die neus van Zeus? Ja, Joppelientje, stel dich niet aan, het was een ongelukske. Maar Jeppe, dit is toch niet te geluiven met dich?